Deze week kon ouders en bijen voor de tweede keer een visite brengen onder pleats van André en Geraldine Turkstra in Kalmesweg. Nou, door de corona zijn heel veel mensen die zijn thuis. En toen zeiden we, nou, dan kunnen we eigenlijk echt wel wat organiseren gedurende de zomervakantie. En toen hebben we zijn, nou, dan doen we de boerderijen met je iepen. En hebben we zijn van, nou, we kunnen net de volle mensen tegelijk hebben, dus dachten we draaien metjes. Het 3 keer op een man niet te metje, dat de mensen kunnen komen. Nou, het doel is vooral dat de mensen even kennis kunnen maken met de pleats en hoe we de kei houden, hoe te die. Dus dat ze kunnen zien in de melkrobot en orendingen en we hebben mij te krijgen gaan. Maar vooral voor de band is het gewoon een leuke metje. Die vinden het altijd mooi op een pleats. Wat ben je moet doen? Nou, wie binnen de koelmolkje. Wat ga je nog meer doen? Wie hier op een trekker zitten en zo, een trekkerrace. En we hier een koeit. Wat vond je het leukst? Als we op een trekker mochten zitten. En dan? In de trekker zitten bij de kalfjesje en koeaaien. Nou, de band die kan een quizje maken en die gaan de kjeltjes even helpen te vormen. Ze kunnen een traptractorrace doen en aan het eind kunnen ze dus ook een boerderijdiploma krijgen. Nou, daar hoeven ze net zo heel veel voor te doen, maar ze kunnen wat klusjes doen. Dus de kjeltjes wat aaien of de kei wat vormen. Dus, of even een rondje op de traptractor, daar hoeven ze net zo vol voor te doen. Het diploma is gauw verzinnen. Nou, ik kan helpen met het gebeuren. Ik had een trekkerrace in de kwam zetten. Nou, dan stel je trekkers en dan kan je horen bij mij racen. En kiezen het? Dat valt voor mij. Maar je 3 augustus wordt de laatste beziekje de boer organiseren. Nou, het is eigenlijk bedoeld voor iedereen, maar we zullen dat de meeste gezinnen komen. Ben mij de ouders of mij de pakers en beppers komen ze ook. Dus eigenlijk iedereen en voor eigenlijk alle van 0 tot 12 hier kunnen komen.